Hallo allemaal, vandaag hebben wij luisteren toets. Eigenlijk мы с вами написали уже 2 тутса, schrijven en lezen. Сегодня у нас будет luisteren 3. Ну что же, я вам буду зачитывать текст. После того, как я прочитаю текст, вы это услышите, я вам задам вопросы, потом будут ответы на вопросы. Ну что же, текст 1, hoe gaat het? Это на тему 1.8 в книжке Talcum Plate. Hallo, hoe gaat het met jou? Met mij gaat het goed. Ik ben een beetje moe, maar ik ben blij. Ik werk veel, maar ik leer ook Nederlands. En met jou? Vragen, luister goed. Hoe gaat het met hem? Gaat. Is hij moe? Werkt hij veel? Wat leert hij? Is hij blij? Ответы на вопросы. Volgende tekst 2. Waar kom je vandaan? Waar kom je vandaan? Hallo, ik ben Omar. Ik kom uit Syrië. Ik woon nu in Nederland. Mijn vrouw komt uit Marokko. Wij wonen samen in Utrecht. Wij leren Nederlands in de klas. Vragen, luister goed. Hoe heet hij? Nog een keer. Hoe heet hij? Volgende vraag. Waar komt hij vandaan? Waar komt hij vandaan? Volgende vraag. Waar woont hij nu? Waar woont hij nu? Volgende vraag. Waar komt zijn vrouw vandaan? Waar komt zijn vrouw vandaan? Volgende vraag. En die vraag is laatste. Wat leren zij? Wat leren zij? Antwoorden bij tekst 2. Waar kom je vandaan? Окей, er is een vraag. Если у вас есть вопрос, вы можете мне написать в комментарии. Dankjewel en tot ziens!